Er is de laatste tijd heel veel te doen rond luchtkwaliteit. Jullie hebben een AirGuard gebouwd. Wat hield jullie project precies in? Ons project begon eigenlijk met een luchtonderzoek, want als we willen weten wat goede lucht is, moeten we natuurlijk eerst weten wat de parameters zijn. Hiervoor zijn we gaan zoeken naar de belangrijkste parameters in lucht. Hierna zijn we dan op zoek gegaan naar de sensoren die deze parameters konden meten. En uiteindelijk zijn we dan gaan uitzoeken hoe we dit allemaal konden samenstellen om dit te programmeren via onze Arduino, zodat ook de waardes worden gemonitord op onze schermen. Hoe werkt jullie AirGuard eigenlijk precies? Hier beneden ziet u een sensorbordje zitten. Dit sensorbord wordt aangestuurd door de Arduino. Het gaat dus waardes meten en die worden ingelezen in ons programma. Dan gaat het programma deze waardes doorsturen naar het scherm en daar worden ze dan op gemonitord. Ook wordt een ledstrip en een buzzer aangestuurd in ons programma. Als het goede luchtkwaliteit is, gaat de ledstrip groen branden. Bij mindere luchtkwaliteit gaat die oranje branden. En bij een zeer slechte luchtkwaliteit wordt deze rood. Ook zal er nog een buzzer afgaan als de luchtkwaliteit zeer slecht is om iedereen te waarschuwen. Hebben jullie ook speciale voorzieningen gekregen of extra ondersteuning die u hielp om uw project te realiseren? Ja, we kregen de mogelijkheid om met een extern bedrijf of een andere school samen te werken om ons GIP klaar te krijgen. We hebben met PXL Green Tech samengewerkt, die ons de mogelijkheid heeft gegeven om een mini-opleiding over IoT, dat is Internet of Things, te leren. Wat zien wij de voorgaande jaren en nu meer en meer de vraag van het werkgeld naar elektronica ICT'ers die zowel hard als software beheersen, dat wordt alsmaar groter. Dus wat zeggen wij dan ook? Ja, kijk, interessant zou zijn als we workshops organiseren voor de jongeren. Wij laten hen kennis maken en wat ons vooral interesseert natuurlijk, dat ze zich een beeld kunnen vormen wat dat juist betekent, die elektronica ICT. En dat is meestal in onze sector heel leuk, heel leuke dingen. Je realiseert heel veel zaken, die AirGuard ook. Je bent ermee bezig, je ontwikkelt dat en dan krijg je natuurlijk dat afterproduct. Ja, dat is fantastisch, dat werkt en dat is eigenlijk de kick die je dan krijgt. Wat was de grootste uitdaging in dit traject? De grootste uitdaging, daar zijn we momenteel eigenlijk nog mee bezig. Tot nu toe kunnen we onze waardes al monitoren op een scherm in ons prototype. Maar om deze waardes nog door te sturen naar een computer, dit is iets moeilijker en daar zijn we op dit moment nog mee bezig. Hiervoor zijn we aan het experimenteren met verschillende wifi-modules die de waardes zouden moeten doorsturen. En nu zijn we nog aan het uitzoeken welke wifi-module past bij ons project. Arthur heeft zich bezig gehouden met het sensorenonderzoek, het in elkaar steken van de prototypes, terwijl ik mij bezig hield met het luchtonderzoek, het programmeren en de GIP-bundel. Wanneer we hulp nodig hadden, vroegen we dat aan elkaar en gingen we eventueel nog de taken verder verdelen, zodat het zeker goed kwam. Op welke manier is een Limburg Stemt Af project anders dan de andere projecten die in de klas gerealiseerd worden? Bij Limburg Stemt Af zien we heel veel andere scholen met andere projecten. Dat is zeer boeiend en je wilt dan natuurlijk ook het beste van jezelf laten zien voor je project. Dat het ook een mooi project is en dat zorgt toch wel voor een extra motivatie om eraan te werken. We merken ook in Limburg op dit moment, er is heel veel beweging. Hè. Er zijn meer en meer bedrijven die aan het bijkomen zijn, die ook in die richting aan het gaan zijn. Want ja, ik moet er geen tekeningen maken op dit moment. We merken het zelf, heel veel elektronica is er niet. Alles komt van China, het hele verhaal corona, die kon niet leveren. Nu de oorlog in Oekraïne, de volgende keer zal het weer wat anders zijn. Dus eigenlijk moeten wij die technologie in huis halen. We moeten dat zelf doen. Die jongeren moeten ook strak, en hopen wij ook dat onze jongeren die afstuderen, dat die ook zelf eigen producten gaan maken. Of op zijn minst die high-tech toepassingen kunnen gebruiken. Maar ook die eigen ontwikkeling. En daarvoor hebben de jongeren dringend nodig. Een dringende oproep naar al de jongeren, please. Volg elektronica ICT, want je hebt werk, ze hebben jou nodig. Dat is zo.